zie bij de Action hele goedkope verf. Waarom die niet bestellen? En wat is het verschil? Nou, dat is de vraag die hierboven wordt gesteld. En om daar een antwoord op te geven, zeg ik even van tevoren. Ik ben niet bezig om een bepaald merk af te gaan kraken. Maar ik krijg de Action vraag heel vaak gesteld. En dan wil ik een klein beetje een voorbeeld geven hoe je daarmee om kunt gaan. Schildersbedrijf Edens, de vakman voor uw woning. Stel je nou voor dat je een heel stuk goed vlees moet hebben, koop je die dan bij de slager of bij de supermarkt. Of je moet een hele mooie taart hebben voor je trouwerij, koop je die taart bij een banketbakker of bij de supermarkt. Nou, om daar het juiste antwoord op te geven, moet je kijken naar de omstandigheden. En iemand die geen geld heeft of heel weinig geld heeft, die koopt die taart gewoon bij de supermarkt. Waarom? Omdat het niet om die taart gaat, maar het gaat om de gezelligheid met de familie bij elkaar en dat huwelijk. Dat is veel belangrijker. Nou, als je dat bedenkt, moet je ook bedenken dat de verf exact hetzelfde is. Je hebt hele goede verf en je hebt slechtere verven. Nou, die verven die worden gemaakt met bestanddelen als een bindmiddel en vluchtige stoffen en pigmenten en al dat. Die materialen bij elkaar, die hebben een bepaalde kwaliteit. En met die kwaliteit maak je die verf gewoon geweldig, waardoor die bestand is tegen regen, zon enzovoort. Nou, de spectrumverf is dat gewoon niet. Die heeft er gewoon hele slechte kwaliteit daarin, maar is dat meteen een slechte verf. Nou, stel je nou voor dat je een mooi dingetje hebt gemaakt voor je dochter, dan zou ik daar gewoon een spectrumverf op aanbrengen. Nou, ik heb zelf nog ook wel wat over van een goede verf, dus ik doe dat daarmee. Maar ik neem je even daarin mee. Of je hebt een paar kozijntjes binnen, echt binnenin. Nou, zou ik gewoon een spectrumverf op aanbrengen. Maar ga je nou je buitengevel mee schilderen, dan zou ik eerder kiezen voor een goede verf. Ik heb een klant gehad, die heeft tegen mij gezegd, hij werkte bij Akzo Nobel en hij zegt tegen mij, de Akzo Nobel maakt de verf voor de Action, de spectrumverf. En hij zegt, die verf die wordt gemaakt met allerlei restanten verf, van alles wat we bij elkaar hebben en alle dingen die weer terugkomen en alle restanten bij elkaar, daar wordt die verf van gemaakt. Dus het is eigenlijk een soort frikandellenverf. Zo noem ik het ook. Het is de frikandellenverf. Is het verkeerd? Als jij honger hebt en je hebt echt trek, dan is een frikandel super lekker. Dan past het er gewoon in. En het heeft een functie, het vult je maag. Maar ga ik een frikandel serveren op een heel mooi feest? Ik denk het niet. Dat ga ik niet toepassen. Nou, zo moet je even omgaan met deze vraag. Dat de Action verf is niet per definitie fout of slecht of verkeerd. Maar voor bepaalde onderdelen moet je het niet toepassen, want de kwaliteit is daar veel slechter van. Nou, wil je nou veel meer tips hebben? Zorg dan dat je me volgt. Dan heb je een vraag, laat ze er in de comments achter.